En hoeveel tijd zat er tussen dat G met pensioen ging en... Ja, dat was niet. Iets eerder misschien. Ja, ik heb nog een jaar Ik langer heb nog een jaar doorgewerkt. langer gewerkt als wat nodig was, dus toen kwamen we eigenlijk geliefd, dat was binnen een jaar. hè. Ja, binnen een jaar eigenlijk, ja. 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 En wat doet je samen? Wat vind je samen leuk om te doen? We gaan dadelijk naar Bletterspek. Daar hebben we ook nog een hele grote schuur, daar kun je ook nog een keer komen. Dat is ook leuk. Ging je dadelijk nog Bletterswijk en wat giet Wim dan doen door? Knommelen? Nee. Daar hebben we een schuur, daar heb ik een opslag. Oké. Daar heb ik mijn huurkast staan, daar heb ik nog een paar tractors staan. En, Orgeert er nog meer? ja, en daar rondom daar staan natuurlijk struik en gras en noem maar op. En heel veel bomen. En blaren liggen er van de bomen en moeders men toch maar dat die blaar weg Opgeruimd moeten. moeten worden, ja. Opgeruimd moeten worden. Ik zeg laat die liggen. Nee, die moeten opgeruimd worden. Nou had ze er gisterenmiddag de hele tijd liggen te herken, had ze er allemaal hupjes van gemaakt en die moet ik vanmiddag opgeruimd. Het wijdbehuurlijke, hè? Ja, ja. Oh, dus Kijk, er goed zien dat eigenlijk is die- er dat die gelukt. hapjes, Zie je wel? Ja, maar het heeft geregend, dus dat plekt wel een beetje. En dan heb ik het wel weer bij. En ik bedoel, er moet werk gehouden worden. Ja. Ja, ja. Oh, dus je gaat gewoon nog wat herken. Ik en, ga je oké. met en... Dat ik niet te gauw klaar ben. Nee. God je wel eens op vakantie samen? We zijn altijd op wintersport geweest, maar de laatste... Sinds dat Marcel Prins is geworden, Ja, reed die de voor de 10, Prinsenwagen 15 ieder jaar, jaar. Niet meer. We gingen altijd op wintersport en toen was het ineens afgelopen. En dan ziet je de man met de trekker voor de Prinsenwagen. Ja. Ja. Ah. En welke is dat dan? Dan staat in Butterswijk. Ah, oké. Daar staat in Butterswijk. Oké. Stiet de Prinsenwagen ook door? Nee, Nee? de Prinsenwagen staat op de stalling, zal ik maar zeggen. Oké. Hey, zien dit projectjes? Ja, dat is een project, ja. En dan ook, weet wel, dan heb ik pas op Troostwijk, is dan meer eigenlijk aan de vingers blijven hangen. En, Oh, zo, een bod. veiling. Heb je een bod genomen? Ja. En toen ja. op een gegeven moment, oh shit. Ja, Ik mag hem toch halen. shit, niet meer. Nee. En dan stond die in Dongen en heb ik van de weg gehaald, dus dat is nog maar net, ja. Oké. En wie haalt ze dan zo'n apparaat? Ja, Met gewoon een grote met dieplader? Nee, met Oh, autoambulance. Autoambulance huur ik bij de Mulder. En klaar. Oké. En is het, waarom is het een interessante trekker, Wim? Omdat die oud is, Oké. omdat het nou een tractor is. Och ja, en als ik dan niks te doen heb, dan werk ik hier een paar uur aan, of een dag of een week, dat maakt niks uit. En als ik hem dan klaar heb en iemand heeft er interesse in, ja, dan gaat hij gewoon weg. Oké. Dus dat is gewoon een hobbyproject. Nou, het En is tijd, een, en Ik moet tijd niet besteden. binnen zitten, dat snapte wel. ja, dit is zien Oetlot klaar. Ja. Je rijdt 's morgens heen en 's avonds terug. Ja, tussenmiddag komt dat nog eten en een boterham. Dat kan nog net. Dat ken nog net. Dat kan nog net. Stiet er dan de muziek op, hey? Of hoeft dat niet? Nee, Nee? alleen maar ja, 's avonds platte weg heb ik erop staan. En, nee, niet zoveel. Nee? Nee. Is niet zo muziek. Hè. Oké. Hey. Als ik dan even terugdenk aan Gaten Klompen, hè. Ja. Daar was toen bezig met een vliegtuigslapper. Ja. Dat was zo'n denken waar ze vliegtuigen mee... Dan was van een broer van Dit raakt toch? Dan vroeg zo slecht, Wat ja. een wallen. Ja, nee, toeval bestiert niet. Maar als ze dan met Gradprots en de prots met André bijvoorbeeld, waar we het net over hadden. Dit is echt een hele, dat is een wereldje, door heel veel mensen kennen elkaar. Hè? Oh ja. Ja, Als dat het klopt. over trekkers schiet en zo. Ja. Ja, dat klopt, ja. Maar, Maar dat is met voetballers, dat is met volleyballers, dat is met vissers toch ook allemaal. Die klopt. kennen elkaar toch ook allemaal Ja. van dit, van dat. En zo kennen we elkaar ook. Maar als ik nou zo'n apparaat op een veiling is opgedaan, is die het dan, wie snel giet dat verhaal rond van dat ik weer wat nieuws stond? Oh, dat weet ik niet. We hebben de Aldiezer Club in wel, weet wel, en dat is een appgroep, zal ik maar zeggen. Nou, en dan zet hem dan op en dan weet dat er al een hoop, Kijk. die weet het al. Hey, en deze? Dan is van een jong hier uit de dorp. Dan heb ik gekocht en dan heb ik voor hem de motor klaargemaakt en dan is Horst klaar. Dus dat is nog een jongere kerel, is dat? Dat is een jongere kerel, ja. Ja.
Maar dat moet ik dan toch ook plezier doen, dat die jonge gasten van tegenwoordig, dat die de oude maar- techniek ook leuk vinden. Ja, maar daarom doe ik het ook. Daarom doe ik het ook. En ik vind het fijn dat die jongen weet wel er nog interesse in hebben. Zelf kunnen ze het niet, weten ze het niet, want ze menen maar allemaal, dat is gedraaid zo uit de schroef los en zo vast, klaar is Kees. Maar ik heb toch een beetje meer bekeken. En zeker bij het altkrijg van vroeger, daar zie je geen gegevens meer van, dan komt de ervaring boven. Wanneer, wat was die eerste trekkertje? Mijn eerste trekkertje, dat zal ik op jou zeggen, dat is een heel verhaal. We waren in Duitsland op een wintersport. Bij een boer gingen we altijd naartoe. Stond ik te plassen gewoon en ik keek daarboven wel door de raam heen. En dan keek ik daarachter tegen die berg op en ik denk, wat staat dat toch? Ik zag een groei puntje staan. Ik denk, dat weet ik niet, want dat kost toch wel een tractor zien. Nou, daar is de vrouw weer wat aan doen, maar ik zeg, ik loop daar toch eens heen wat er staat. Nou, ik liep daar een berg op, het was weer als ik dacht. Nou, er stond tussen 4 peulen met draad, stond zo'n tractor met dan de vaar. Daar stond toch, en nou, ik terug naar de boer. Ik zeg, toch, daar staat een trekker, weet wel. Oh ja, zegt hij, dan is van een mens en een vrouw, die zijn gescheiden. De man, die woont in Frankfurt. En die vrouw, die heeft nou nog een beetje peert, die zit hier. Die heeft daar gras met gemaaid, hebben ze de benzine ingeschud. En zij heeft gras gemaaid of hij zou zo laten doen. Dus de tractor had het begeven door. Nou, niks meer aan gedaan, gewoon 4 peulen eromheen gezet. En dat de peert er niet meer aan kon, en klaar. Nou, ik zeg tegen de boer, oh, daar heb ik wel interesse in, een tractor. Dat wil ik, als je dan eens wil verkopen, daar heb ik wel zin in. Oh, zei de boer, ja, die vrouw die kunt dadelijk misschien wel, als ik ze zie, dan zeg ik dat wel. Maar in die tijd dat we daar waren, kwam die vrouw natuurlijk niet. Een paar dagen later belt een boer me op, ja, Wim, je kunt hem kopen voor 250 mark. Mark waren dat nou. Oh, ik zei, dat wil ik hem wel hebben. Nou, ja, is goed, ja. Dan, ik zeg maar, wil je hem dan bij jou naar de boerderij slijpen, dat hij weg is, ja, wat allemaal goed. Nou, en zo is het gegaan. En dat was mijn eerste tractor. En dan praten we over welke, ja in de tijd van de marken nog, maar dan welk Dat jaar praten we ongeveer zal dat... over 1980, ja, 80 denk ik. 80, 78. En daarvoor had ik mijn hobby's aan stationaire motoren. Ah, Duits motoren. Ja. Alleen maar Duits, maar ja, dat doe ik dan zaterdags en zondagsavonds altijd een hobby. Hè. En dan zat ik hier, nou ja, het enige wat ik kon doen, die dingen klaarmaken. Ja, dan konden ze starten en laten lopen. Ja, dat was dat wordt het. Ja, dus ik had eigenlijk steeds meer zin in een tractor. Want dan kent ze er ook mee je boet. Ja, dat bedoel ik. Gisteren was mij. Ja. Ja, samen op de tractor naar Blitterswijk, weet je wel, dat is toch Ja, gezellig. 10 minuten later ben ik gekomen, dan gaan we samen een tractor Nou, naar dat de zou bed. kunnen filmen, dan waren we onderweg geweest. Op de Groene. God, Ja. Oh, geweldig. Ja, Nou, als je dan dadelijk toch gaat, want als vaste kijkers weet je dat aan het einde van iedere uitzending altijd een foto zetten. Hè? Ja, ja. Dan kunnen we misschien dadelijk een foto maken bij, beetje zuur. bij de groene tractor. Dat je op het punt stiert om te vertrekken. Ja, Dan ja. hebben we nog toch nog allebei op een tractor in beeld. Ja, dat kan. Is dat wat? Ja, mij allemaal goed. Fijn, hè? Mensen die meedenken met Van het je werkschoenen gaan met het- pakken. programma. Oh, moest ik nog inkleien? Nee, ik heb mijn hand gegeven. Oh, dan is het, dat ga ik al dan is niet het goed. Hey, wat is het tofste project dat ze gedaan is? Waarvan Stiek dacht van, nou dat heeft me geen bloed, zweet en tranen gekost. Oeh. Dan kom ik bij een stationaire Duitsmotor. Oh, dus geen een tractor, maar een... Nee, een Duitsmotor, een stationaire Ja. Duitsmotor. En een grote, die ik altijd willen hebben, die ik toen heb kunnen kopen. Dan had ik, maar dan was toch zo slecht eigenlijk. Dat waren helemaal, en ze er waren geen onderdelen meer van. Dat was het krukkelslager. Daar waren geen nieuwe lagers meer van. Maar die moesten ze opnieuw ingieten. Net als vroeger bij schepen, dat moet nog. Dat moesten we allemaal maken, denk ik. Ja, dus daar heb ik met naar Rotterdam gegaan met de lager. Die hebben mij een nieuw lager erin gegoten. Moest ik dat lager nog helemaal pas maken. Nou, en de motor dat liep, maar dat liep niet. Dat is net, hij was niet wat ik er eigenlijk van verwacht had. Toen kom ik in via
Want toen had ik hem op de klep, op de klep gezet. Ja, de klep dat is een blad van de hobbyisten, weet je wel, van de... Oh ja, een dat. vakblaadje. Ja. Ja, en daar stond, daar reageerde mij iemand uit Duitsland. Uit Osnabrück, nee niet Osnabrück, uit, hoe heet het gauw, Noordhorn. Ja. Daar reageerde erop, dan had je er wel interesse in die motor. Ik denk... Weg met dat ding. Weg met dat ding. Maar ja, zei hij, geen transport. Ja, ik zei, transport is geen probleem, dat regel ik wel. Nou, brengen, ja, nou, dat ding, de motor verkocht. Nou, ik meen dat ik er veel geld voor gebeurd heb, of genoeg in ieder geval. Ik naar Noordhoorn toe, kom ik toch, komt dan mijn de vrouw is toen met geweest naar Noordhoorn wegbrengen. Komt dan de jong, of een vrijgezel was dat, van rond de 50, 60 denk ik. Daar komt meteen naar me toe en dan zei hij, ja, ik moest op zijn Duitsland, ik moest niks tegen zijn moeder zeggen, maar gewoon zeggen dat hij denk ik gekocht heeft voor 1000 marken, maar nog een marken in de tijd. En de rest dat kocht hij mee zoeken, dat mocht zijn moeder niet weten.